Oostkappel en Domburg ben douwetjes kwiek. Ze lopen het strand en het duin en de dik. Ze praten en ze lullen en ze pruimen tabak. En als ze wat doet, doet ze het op de gemak. Jaren en jaren was er glad niks te doen. De mensen die werkten en hielden er pensioen. De ouwetjes liepen net duin of net bos. Ze logen en ze pruimden en ze spogen in het gos. En nu is er iets, het is een schande om te zijn. Een ekstrand met Jezus om glad bloot te lijn. De ouwe het goren en ze vinden het me hek. Maar het geeft er weestof voor een heel lang gesprek. De eenheid te zien met zijn bril lag nog thuis. De naren is kippig, hij zei bij mijn huis. De derde die zei dat zoiets om mij mag. Er is hier geen orde meer en geen gezag. Maar Arjan heeft een kieker voor de schepen op zee. Die brengt hem zo af en toe ook wel eens mee. Ze kieken met de boten en de misjes op schummen, maar eigenlijk best interessant. Op een keer ging Arjan in de duinen bij het strand. Die stond hem te loeren met zijn kieker in de hand. Hij zag wat bewegen en ik keek VTV. Toen viel het en rolde hij glad naar beneden. Zijn arm gebroken en zijn kieker kapot. Ze brachten in rust en ze lachten zich rot. Ze zei tegen zijn vrouwen, hier rij je Arjan. Met een vonden op nekstrand met alles nog aan. Toen sloeg ze Arjan zijn ogen nog blauw. Nee binnen je snoepert, nee binnen en hou. Voorlopig ga je niet meer kijken, nee de boten op zee. En anders ga ik voortaan bij met jou mee.